Nou, we zijn hier op Grien Nest en we zijn hier bezig met het jureren van de grootste reuzenpompoen. Mensen hebben dit hier alle grote pompoenen opkweekt en die hebben ze naar het Grien Nest gebracht. En wij gaan aan mijn historisch bascule geven wegen waar het zwaarst is. En dan is dus de bedoeling dat de zwaarste pompoen, die wordt als een rituele slachten door het gedeputeerde konst. Ja, dat is heel dramatisch, maar het gebeurt ook heel dramatisch. Dat doen we met de billen. En die billen die hebben we voor de gelegenheid even een slipje laten. En die is dus aardig scherp. Maar dan weten we tenminste zeker dat het er goed doorheen komt. En de shitjes die geven we dan verzamelen. En met die shitjes beginnen we dus de wedstrijd Friese Reuzenpompoen 2010. Deze pompoen heb ik dus gekweekt. Nou, en wat denk je als je dit nou zo sjoggen? Er ligt nog eentje bij, die is ook wel aardig aan de maat, dus ik weet het niet. Heb je nog wat speciaals die om zo'n grote maat? Nee, ik had wat nieuwe grond op de tuin en een beetje kunstmest en plantje gezet en ik denk, zie je wel. Nou, dit was het resultaat. Ja. Pompoenen hebben altijd honger. Dus het begint eigenlijk al met het planten van het jonge plantje. We hebben een gat gespit van een kubieke meter. Groot gat gespit, kubieke meter. Daar is allemaal goede compost in gegaan. Daar is stalmest in gegaan. Daar zijn nog wat handen vol met extra kalk doorheen gegaan. Allemaal weer dichtgegooid. En daar is het plantje op geplant. Dit is hem. Hier doe ik het voor. Dit is de grote prijs die ik in de wacht ga slepen vandaag. Maar ik heb al gezien dat er meerdere grotere liggen. Dus ik ben heel benieuwd of het... Het hangt wel even van het gewicht af, hè? Deze pompoen van Simone Kabbezitse Mar, die is dus zwaarder als 66 een hele kilo. Het is wel heel spannend, ja, maar ik ben bang dat er toch nog wel eentje ligt die toch nog wel wat zwaarder is. Ja. Ja, ik ben benieuwd hoe zwaar deze is. Ja. Deze pompoen is 66 een hele kilo. Dat is 52 kilo. Maar weer een minder. De kans wordt steeds groter dat ik tot de winnaar blijf. 50,5. Het is nog spannender dan ik dacht hoor. De jongen die weegt 53 en heel. Het wordt wel spannend hè, nou die gele nog. 50 en heerlijk. Yay! Hartstikke goed. Bedankt. Harder. Ja. Ja, er zit wel wat in. Ja. Hij ligt door midden. Het is heel erg jammer, want hij is prachtig natuurlijk. Maar ja, ik wist het van tevoren. Ik had er rekening mee gehouden. Ik had er zelfs op gehoopt. Hè?